Dames en heren, welkom terug. Ik zet mijn blauwe lichtbril op om de computer beter te kunnen zien. Ik ga vandaag het tweede nieuwe spreekexamen oefenen en jij ook. Doe mee. Ga naar de website van Duo als je wil of kijk eerst mijn video. Ik wijs met mijn duim naar mijn computerscherm. Dat kun jij nog niet zien, maar dat ga ik nu veranderen. 16 vragen in 35 minuten. Werkt het geluid? Oké, ja, genoeg. Ik vind het fijn om in de bibliotheek te leren. Wat vindt u een fijne plek om te leren? Vertel ook iets over die plek. Wat vindt u een fijne plek om te leren? Ik vind mijn slaapkamer een fijne plek om te leren. Het is een rustige kamer waar ik ook muziek luister. Ja, goed. Volgende vraag. Ik werk bij een bakker. Dus brood bakken is een belangrijke taak voor mij. Wat is een belangrijke taak van u? Vertel ook wat u van die taak vindt. Wat is een belangrijke taak? Nou, ik ben docent en wat is een belangrijke taak voor mij? Video's maken is een belangrijke taak voor mij. Ik vind het heel leuk. Of ik vind het heel interessant. Dat is genoeg. Ik schilder graag in mijn vrije tijd. Wat doet u graag in uw vrije tijd? Vertel ook waarom u dat graag doet. Wat doe jij graag in je vrije tijd? Bijvoorbeeld, ik sport graag in mijn vrije tijd, want ik ben graag gezond. Of ik game graag in mijn vrije tijd, want dat vind ik leuk. Of dat geeft mij rust. Yes, volgende. Ik vind de herfst een fijn seizoen. Wat vindt u een fijn seizoen? Vertel ook waarom u dat een fijn seizoen vindt. Dit is een hele simpele. Ik vind de zomer een fijn seizoen, want dan is het lekker warm. Of ik vind de winter een fijn seizoen, want dan kan ik schaatsen. Nu vragen met een plaatje. Gebruik het plaatje. Dit zijn studenten. Vertel wat de studenten doen. Vertel ook waar zij zijn. Gebruik het plaatje. De studenten studeren of ze leren. Ze zijn in het park of ze zijn in de tuin van de school misschien. Dit is Marcel. Vertel waar Marcel is. Vertel ook wat zijn beroep is. Gebruik het plaatje. Oké, hier moet jij weten dat Marcel een dokter voor dieren is. Een dierendokter kun jij zeggen, maar beter is dierenarts. Dus hij is in de dierenkliniek of het dierenziekenhuis. Dus jouw antwoord is: Marcel is in de dierenkliniek. Marcel is een dierenarts. Marvin heeft een pakketje ontvangen. Vertel wat er is gebeurd. Vertel ook wat Marvin nu kan doen. Gebruik het plaatje. Eén heel makkelijk antwoord, één een beetje complexer antwoord. De beker of de kop van Marvin is gebroken. Hij moet de winkel bellen. Iets complexer. De bestelling van Marvin is kapot gegaan. Hij moet contact zoeken met de verkoper. Maar simpel is prima. Dit zijn Santos en zijn opa. Vertel wat over Santos en zijn opa. Noem 3 dingen. Gebruik het plaatje. Oké, 3 dingen. Meer dan 3 dingen geef ik jou. Santos zit op de grond. Santos heeft pijn aan zijn knie. Santos draagt een blauwe helm. Santos en zijn opa zijn in het park. Santos is van zijn fiets gevallen. De fiets van Santos ligt op het pad. Zijn opa helpt hem. Of zijn opa vraagt Santos: gaat het oké? Dat zijn er meer dan 3, maar kies er 3. Nu krijgen we 2 plaatjes en je moet telkens 1 antwoord kiezen of 1 plaatje kiezen.
maar ik geef jou antwoorden voor allebei de plaatjes. U doet een opleiding in de techniek. Welke soort les vindt u fijner? Vertel ook waarom. Kies één van de plaatjes. Jij ziet 2 soorten lessen. Jij ziet een praktijkles en jij ziet een theorieles. Maar als jij deze woorden niet kent, kun jij ook zeggen, je ziet een les in de garage en je ziet een les in de klas. Welke soort les vindt u fijner? Ik vind een praktijkles fijner of ik vind een les in de garage fijner, want daar kan ik met mijn handen werken. Of ik vind een theorieles leuker, ik vind een theorieles fijner, want daar kan ik leren uit een boek. Of daar kan ik meer leren. Ik weet niet of dat waar is, maar je kunt het zeggen. U hebt een baan als kapper. Wat doet u liever? Vertel ook waarom. Kies één van de plaatjes. Oké, wat zien wij? In het linkerplaatje knipt iemand haar van een jongen en in het rechterplaatje wast iemand het haar van een jongen. Wat doet u liever? Ik knip liever haar, want ik ben graag creatief. Wie wast liever haar en waarom zou jij liever haar wassen? Geen idee. Wat kun je zeggen? Ik was liever haar omdat ik van schoonmaken hou, omdat dat lekker ruikt. Geen idee. Verzin iets. Kijk naar de plaatjes. Wat eet u liever? Vertel ook waarom. Ik eet liever een salade, want dat is gezond. Ik eet liever een salade omdat ik geen vlees eet. Ik eet liever een hamburger omdat ik van vlees hou. Of ik eet liever een hamburger omdat ik veel sport en veel calorieën nodig heb. Kijk naar de plaatjes. Hoe reist u vaker? Vertel ook waar u dan naartoe gaat. Ik reis vaker met de trein en dan ga ik naar school. Of ik reis vaker met de bus en dan ga ik naar mijn werk. Simpel, hier kun je niet veel andere antwoorden geven. Nu krijgen we 3 plaatjes en jij moet elke keer van alle 3 de plaatjes antwoord geven. Jij moet elke keer alle 3 de plaatjes gebruiken in jouw antwoord. Dirk eet dit op school. Vertel wat Dirk eet. Vertel ook wanneer u dit wel eens eet. Gebruik alle plaatjes. Dirk eet een broodje kaas en ik eet vaak een broodje kaas bij het ontbijt. Dirk eet koekjes. Ik eet soms koekjes bij de koffie. Dirk eet heel veel koekjes. Dirk is niet op dieet. En Dirk eet een banaan. Ik eet nooit een banaan. Ja, dat kan ook. Misschien eet jij nooit iets. Dat is ook een goed antwoord. Volgende. Wendy gaat naar haar werk. Vertel wat Wendy doet. Gebruik alle plaatjes. Voor een opdracht als deze is het heel goed om een paar van deze kleine acties te kennen. Hoe zeg je wat zij doet? Wendy komt aan of Wendy arriveert op de fiets. Je kan ook zeggen Wendy fietst naar haar werk. Maar voor het tweede plaatje kun jij eigenlijk maar 1 ding zeggen. Wendy zet haar fiets in het rek. Voor het derde plaatje, Wendy loopt naar de ingang van het kantoor van haar werk. Volgende. Nina, Rachel en Ying gaan een avondje uit. Kijk naar de plaatjes. Vertel wat Nina, Rachel en Ying doen. Vertel iets over alle plaatjes. Nina, Rachel en Ying eten in een restaurant. Of ze gaan uit eten. Daarna kijken ze een film in de bioscoop. Dus daarna gaan ze naar de film. Daarna gaan ze naar de bioscoop. En tot slot, tenslotte, als laatst, gaan ze dansen in een club.
of in een discotheek als jij zo oud bent als ik. Volgende, de laatste vraag alweer. Lotte gaat naar buiten. Kijk naar de plaatjes. Vertel wat Lotte doet. Vertel iets over alle plaatjes. Lotte doet haar schoenen aan of Lotte trekt haar schoenen aan. Lotte doet de deur op slot of Lotte doet haar huis op slot. En Lotte studeert in het park of Lotte werkt op haar laptop in het park en praat met een vriend, met een vriendin, met haar moeder, met haar broertje, met haar reclasseringsambtenaar. Was het makkelijk? Was het moeilijk? Dit was het tweede spreekexamen. Wat zou jij zeggen? Zet het in de reacties. Dan kan ik het voor je checken. Moet jij nog spreekexamen doen? Heel veel succes. Er is er nog 1 op de website van Duo. Die doe ik een andere keer. Tot dan. Doei!